Ons het nou op pad. We on our way to the graveyard. Afrikaans. Ik kan Afrikaans, man. Ons is nou op pad naar Brakpan graveyard toe. Om Sibusiso Dominate te rustig gaan leggen. Allemaal zijn zijn laatste goodbyes nou. En ons rijden nou in een convoy. Alle karen, alle vrienden wat samen met hem was in de laatste tijd. Wat samen met hem gespannen het. Alle tijd. Maar net ons had er laatste respect van gegeven. En dat wij haar zeer, man. Wat ons kan doen. Alles van de beste. En rest in peace, Buddha. Die man was mijn vriend geweest en ik celebreerde met wat ik vandaag hier aan heb. Oké, wat heeft hij gedaan? Hij was een van die beste spinners dat ik nog ooit gekend heb.